20 jaar cel voor Syriër uit Capelle. De rechtbank acht de man schuldig voor oorlogsmisdrijven in Syrië. De veroordeling is uniek voor Nederland. En verder in het nieuws vandaag. Eerste reddingsbrigades terug uit Limburg. En politie krijgt versterking van een beer. Goedenavond. Een 49-jarige Syriër uit Capelle moet 20 jaar de cel in. Dat heeft de rechtbank van Den Haag bepaald. De rechtbank acht de man schuldig aan oorlogsmisdrijven wegens de executie van een militair in Syrië. Voor deelname aan een terroristische organisatie ziet de rechtbank niet genoeg bewijs. De man woonde sinds 2014 in Capelle en was daar graag gezien. En daarom staat er ook verslaggever Mark van Dam voor ons. Mark, heb je de eerste reacties al gehoord op deze veroordeling op straat? Nee, we hebben nog niet veel mensen kunnen spreken, maar de reacties laten zich raden. Al bij de arrestatie van de man was er veel ongeloof in het dorp dat juist deze man tot dit soort zaken in staat was. Hij was bijvoorbeeld actief bij de voetbal, hij was actief binnen de kerk en stond ook bekend als een zeer vriendelijke man. Die uiteindelijk ook met zijn vrouw en 7 kinderen in Capelle woonde. En ja, dit verhaal, dit had niemand achter hem gezocht. Ja, nu eiste het OM 2 weken geleden 27 jaar celstraf. Nu krijgt hij dus 20 jaar. Vanwaar dat verschil? Ja, er waren dus 2 aanklachten. Allereerst die standrechtelijke executie van een ongewapende militair. Nou, dat is een oorlogsmisdrijf. Daar is hij voor veroordeeld. Er is een video opgedoken waarin heel duidelijk te zien is dat de man leiding geeft aan die executie. En ook te zien is dat hij als eerste schiet op die militair. De tweede aanklacht gaat over de deelname aan een terroristische organisatie. En de rechtbank van Den Haag zegt, ja, dat is niet helemaal bewezen. We hebben daar nog een spoor van twijfel. En als de rechtbank twijfelt, ja, dan word je vrijgesproken. Er waren wel heel veel getuigenverklaringen, maar die spreken elkaar ook tegen. Sommige mensen hadden het alleen maar van horen zeggen. En er waren ook heel veel gewapende groepen actief in de buurt van waar die man woonde. Dus de situatie was behoorlijk verwarrend. Vandaar niet voldoende bewijs. Ja, ondanks de twijfelende verwarring blijft het een unieke en opzienbarende zaak. Inderdaad, het is de eerste keer dat een Syriër in Nederland veroordeeld wordt voor de executie in zijn eigen land van een militair. Barbara Omen, docent internationaal recht en mensenrechten aan de UCR in Middelburg, spreekt dan ook van een doorbraak. Deze zaken, die internationale misdrijven, die zijn ontzettend belangrijk, maar ook ontzettend lastig om te berechten. Want het is vaak ver weg, het zijn ingewikkelde zaken. Dus om zeg maar, vanuit een openbaar ministerie zo'n zaak rond te krijgen qua bewijs is heel lastig. Dus voor het idee van het internationaal strafrecht, het idee dat er bepaalde zaken zijn waar je nergens ter wereld voor moet kunnen schuilen als je die hebt gedaan, is dit een hele belangrijke stap in Nederland. Mark, met die 20 jaar cel komt de zaak hiermee tot een einde of gaat hij nog in hoger beroep? Ja, dat weten we nog niet. Hij heeft 2 weken de tijd om daar nog over na te denken. Dat geldt natuurlijk ook voor het Openbaar Ministerie. Of er hoger beroep aankomt, dat weten we nog niet. Dus daar zullen we nog eventjes op moeten wachten. Mark van Dam vanuit Capelle, dankjewel. Moe, maar voldaan zijn de eerste reddingswerkers teruggekomen vanuit Limburg. De Goese reddingsbrigade heeft afgelopen nacht geholpen in de plaatsen Meersen en Valkenburg. Het is ons werk, zo zeggen zij zelf, maar toch heeft de situatie indruk op ze gemaakt. Niet te bevatten eigenlijk. Hè? De straten staan blank, er drijven dingen rond die normaal op de keukentafel liggen. En ja, mensen op straat, hulpverleners op straat, op een schaal waarvan je denkt van dit is uniek. En dan sta je daar met je eenheid. Dan ga je je werk doen. En dat bestaat uit het waarschuwen en evacueren van bewoners. Sommigen zijn emotioneel, sommigen die zijn juist opgelucht. Ja, de situatie is heel onzeker als je uit je huis moet. En je wordt meegenomen door reddingsbrigade en politie, brandweer, ambulancepersoneel. Je wordt in een lege truck gestopt en je rijdt door meters diep water. Ja, dat is best wel spannend. Hoewel ze nu thuis zijn, bestaat de kans dat ze opnieuw worden opgeroepen. De GGD roept arbeidsmigranten in Zeeland op om zich te laten vaccineren. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Zo is er bijvoorbeeld de taalbarrière. Wij krijgen allemaal thuis een brief in onze taal.
En daar kunnen we een afspraak maken en gewoon ons laten vaccineren. En voor hen is dat toch echt anders. Zij krijgen geen brief in hun eigen taal vanuit de overheid. Dus wij zoeken daar, we zijn echt met maatwerk hier bezig om ervoor te zorgen dat wij de vaccinatiegraad ook onder deze groep zo hoog mogelijk kunnen krijgen. Daarom doet de GGD een beroep op bedrijven met arbeidsmigranten in dienst om mee te werken. De GGD komt dan naar de arbeidsmigranten toe, zoals hier bij een tomatenbedrijf in Capelle. Wij contacteren uitzendbureaus en bedrijven met de vraag: hebben jullie arbeidsmigranten in dienst? En zijn die geïnteresseerd om zich te laten vaccineren, om lokale uitbraken te voorkomen? Nederland is vanaf zondag voor Duitsers een hoog risicogebied vanwege het sterk oplopend aantal coronabesmettingen. De aanscherping heeft tot gevolg dat Nederlanders, maar ook Duitsers na een verblijf in Nederland hun reis moeten aanmelden bij de Duitse autoriteiten en 10 dagen in quarantaine moeten. Deze nieuwe inreisregels hebben hoogstwaarschijnlijk negatieve gevolgen voor het Zeeuwse toerisme. Mensen die zijn gevaccineerd, een negatieve coronatest kunnen laten zien of recent zijn hersteld van de besmetting, hoeven in Duitsland niet in quarantaine. De voetballers van FC Utrecht zijn deze week op trainingskamp in Burghaamstede. Op het veld van FC de Westhoek bereidt trainer René Haken zijn spelers voor op het nieuwe seizoen. Vorig jaar zijn we hier geweest om een wedstrijd te spelen tegen Genk. En toen zijn de eerste contacten volgens mij gelegd. En prima omstandigheden om te werken, om te trainen. Mooie uitvalsbasis bij Hotel Ter Duin om de wedstrijd in België te kunnen spelen. Dus in dat opzicht prima week gaat tot nu toe. En als de bal even niet rolde, had de selectie tijd om Schouwen-Duiveland te verkennen. Het strand is natuurlijk een mooie plek om te zijn. Dus daar zijn we ook regelmatig al geweest deze week. Daarnaast hebben we behoorlijk wat tijd in de bus doorgebracht. Dus we hebben een heel groot gedeelte van Zeeland ook nog wel gezien met reizen. En morgen staat de laatste Zeeuwse training van de club op het programma. Het Buitendijkse natuurgebied bij Perkpolder moet zo snel mogelijk worden ingedamd. Dat vindt de gemeenteraad van Hulst. De raad maakt zich zorgen over het met PFAS vervuilde Westerscheldewater dat het gebied in- en uitstroomt. Uit onderzoek blijkt dat het water 25 keer meer PFAS bevat dan in de rest van Nederland. Volgens de partij HulstPlus betekent het indammen van het gebied ook dat de zeedijk, die met vervuilde grond is aangelegd, niet meer compleet hoeft te worden vervangen, wat enorm zou schelen in de kosten. En HulstPlus wilde met dezelfde motie meteen ook een streep zetten door de ontpoldering van de Hedwiegepolder, maar daar was geen meerderheid voor. Voordat de raad daar een uitspraak over doet, willen ze de resultaten van verder onderzoek afwachten. Het politieteam Oosterscheldebekke heeft er een nieuwe, bijzondere collega bij, een politiebeer. De beer gaat de politie helpen meer in contact te komen met kinderen. Zo zal de beer gaan logeren, helpen bij een spreekbeurt, maar de beer kan ook mee als een kind iets spannends gaat doen en een beetje zelfvertrouwen nodig heeft. We krijgen regelmatig de vraag van kinderen of we aan willen sluiten bij hun spreekbeurt. Nou, dat is voor ons niet altijd mogelijk. En in coronatijd was dat helemaal niet mogelijk. Met Pasen hebben we een Lego winactie gehouden. En er werd zo massaal op gereageerd dat we met elkaar gekeken hebben naar een nieuw idee. Om zo toch in verbinding te blijven met de wat jongere kinderen. Het idee is dat de beer kan ondersteunen bij bijvoorbeeld ingrijpende gebeurtenissen of spannende gebeurtenissen. En de beer is ook voor leuke dingen, bijvoorbeeld mee naar de speeltuin of logeren. Is er ook al veel belangstelling voor de beer? Ja, nadat we een bericht hadden gemaakt om de beer voor te stellen op social media, kregen we best wel wat reacties. Zo kregen we de reactie dat hij wel een dagje mee mag op de ambulance. De beer mag een dagje mee naar de gastouderopvang. Er was ook een moeder die stuurde ons een berichtje dat haar zoon met de taxi naar school gaat. En dat haar zoon het zo leuk zou vinden als de beer met de taxi mee mag rijden. Nou, dat hebben we geregeld en daarom gaan we zo de beer langsbrengen. Goedemorgen. Hoi, jij bent Stijn. Ja. Kijk eens, dit is hem. Die gaat mee naar school, toch? Ja. Ja, met de taxi naar school. Hoe is het eigenlijk ontstaan, het idee? Nou, er zijn ook collega's in de landen die de beer al hadden. Daar hebben we het een beetje van afgekeken. En we vonden het leuk om zo ook de kinderen in ons werkgebied kennis te laten maken met de politiebeer. Hoe gaat die heten of zij? We kregen veel voorstellen van de naam Buddy, dus we hebben besloten dat we de beer Buddy gaan noemen. Omdat Buddy staat toch voor maatje. Nou, dat vonden we een mooie combinatie. Nou is deze beer de enige in Zeeland. Komt er gezinsuitbreiding? Op dit moment heeft alleen ons basisteam een beer. Maar we gaan onze beer zeker een kijkje laten nemen in de andere basisteams. Nou, wie weet komt er dan nog een beer bij.
Het begon nog bewolkt en een beetje guur, maar gaandeweg de dag ging het steeds meer lijken op het weer wat we de komende dagen gaan krijgen. Want morgen overwegend zonnig met wat wolkenvelden, maar wel droog. Het wordt maximaal 22 graden en zondag doet er een schepje bovenop met meer zon, minder wind en een graadje warmer. En daarmee zijn we weer aan het einde van Zeeland Nu voor vandaag. Hierna kunt u nog kijken naar onder andere Waar Gebeurt en terugkieken. En voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.